verwarming doet het weer heerlijk, heerlijk. Na 10 dagen zonder verwarming te zitten is het wel een hele verbetering. Ja, het wordt steeds kouder ook. Het gaat misschien wel vriezen. Zag u er tegenop? Ja, we zagen er heel tegenop, want weet je wat het is? Er zijn hier natuurlijk een hele hoop oudere mensen in de flat. En die zaten in de slaapkamer of in de keuken. Ja, en het is schandalig dat we nooit iets van de woningstichting hebben gehoord. Want ik heb hem vorige week nog gebeld en toen werd er gezegd, u bent de eerste die belt over de verwarming. Terwijl er al een hele hoop mensen hadden gebeld. Ja, ik ben super blij dat de weer doet. Het is lekker warm vandaag. Ja. Had u er last van? Ik had wel last van. Hij was bijna ziek geworden gisteren. Hij had verkouden, zo veel hoesten, weet je, door die verwarming. Als die ene doet van de woonkamer, dan is de hele huis warm, weet je. Ja, maar we kunnen niks aan doen. Het is te lang geduurd. En wat jammer is, we hebben niks gehoord van de woonstad. Ze hebben niks laten weten, weet je. We krijgen aan zo'n dingetje via de buurvrouw daarboven. Ja, ik vind het wel raar, man. Volgende keer beter communiceren. Beter communiceren. Weet je, een beetje een brief of iets, weet je, een bericht of iemand aan de deur komen, weet je, bieden excuus en zeggen wat is allemaal aan de hand en wat kunnen wij oplossen vinden, weet je. Dat vind ik prima, want ja, wij woont hier en nu is het kouder weer. Ik heb kinderen en ik heb heel veel familie hier. Ja, dat kan niet, toch? Dag meneer, bij u doet de verwarming het ook weer? Ja, hij doet het nou weer vandaag. Hij is na 10 dagen, 12 dagen weer gemaakt, ja. Dus, wat vond u ervan dat het zo lang duurde? Op z'n Rotterdams gezegd klopte. Ja, dat is niet normaal natuurlijk. En je krijgt geen informatie van niemand. Dus ja, dat is niet goed. Van woonstad en manpij die dat doet. Hoe heeft u het zelf opgelost? Ja, ik heb in de kou gezeten, laat ik het zo zeggen, ja. Want ik heb nog wel gebeld ook naar allebei, maar het helpt niet, hè. Dat is niet goed. Ik heb ook een mail gestuurd vandaag naar de woonstad van tot ze wel eens een keer een cursus communicatie kunnen gaan volgen daar, zo al dat personeel. Want communiceren daar is niet goed van woonstad om iets op te lossen.